Donderdagmiddag kwamen de 30 Friese burgers die de inhuldiging mogen meemaken bij elkaar in het provinciehuis. 30 Friezen die ons allemaal gaan vertegenwoordigen samen met de burgemeesters van de Friese gemeenten. Commissaris van de Koningin en straks van de Koning, John Jorritsma, ontving hen en riep de namen van de gelukkigen af, waarna zij zich persoonlijk voorstelden. Lorenske van der Kooi, Utje, 1233. Welkom. Mijn corona heeft u gehad van 16 jaar en kom uit Joure. Welkom, mevrouw Johansen. Ja, ik ben Laia Ransen, ik ben 20 jaar en ik woon in Maastricht. Welkom ook. Het wordt een lange dag voor hen op de 30ste. 'S Morgens rond 5 uur vertrekt de bus uit Friesland en in de Nieuwe Kerk wordt het een hele lange zit zonder sanitaire mogelijkheden. En er zijn strakke kledingvoorschriften. Toch hebben ze er echt zin in. Sommigen hebben zichzelf aangemeld, bij anderen hun gemeente. Anderen worden spontaan gevraagd, bijvoorbeeld omdat ze op dezelfde dag als koning Willem-Alexander geboren zijn. Bij jullie is het wel duidelijk, hè? 27/04/67, dus ja. U ook weer? Ja, klopt. 27 april. De geboortedatum van Willem-Alexander, dus. Geboortedatum van Willem-Alexander, ja. Ja. Een raar gevoel eigenlijk, hè? Nou, het gevoel is al 45 jaar hetzelfde, dus. Heb je dan nooit gedacht het wordt tijd? Ik heb altijd gezegd van jongs af aan, als hij koning wordt, dan ben ik erbij. En ja, nu is het zover inderdaad. Ja. Heeft het moeite gekost om ze hier bij de provincie te overtuigen? Nee, ik ben geselecteerd. Waarom, weet ik niet. Ik denk op 27/04/67, hè, van elke leeftijdscategorie iemand. Dus ik denk dat dat het is. De jongste deelnemer aan de Friese delegatie is de 10-jarige Martijn Zijlstra uit Appelscha. Hij werd uitgeloot uit de 10-jarige op zijn school, de christelijke basisschool De Mandenbrink. Martijn, waarom ben jij uitgekozen? Ik ben uitgeloot, zeg maar. Hoe ging dat? Ze hadden, ik weet niet meer wie, maar ze hadden besloten dat een 10-jarige van onze school moest zijn. En daar ben ik dus uitgekomen. Dat was wel een klein feestje, denk ik. Ja, ik vond het eerst wel nog best wel eng, maar ik vind het wel heel erg leuk. Ja, want hier kan je nog 100 jaar over praten, joh. Ja, eigenlijk wel. Hey, wat is het leuke eraan? Wat denk jij nou, wat gaan we daar beleven? Nou, gewoon van alles wat we gaan doen en zo. En je maakt dat nooit meer mee, zeg maar. Het is wel heel erg lang stilzitten, heb ik begrepen. Ja. Dat vind je niet erg? Nee. Jij zit op welke school? CBS De Mandenbrink. En waarom werd jullie school uitgekozen? Dat weet ik niet. Waren die anderen niet een beetje jaloers op je dat jij mocht? Dat heb ik nu nog niet verteld, maar omdat... Ze weten het nog niet? Nee, dat mocht eerst nog niet. Okay. Maar dat mag ik volgende week dus doen. Dus dat ga ik dan doen. Morgen heb je vrij? Nee. Maar morgen moeten we weer bezig met werk en zo. Maandag mogen we dan ook altijd over het weekend vertellen en zo. Dan kan ik het daarbij vertellen. Maar morgen sta je al in de krant. En morgen sta je al op de televisie. Oh. Dus ik zou het morgen maar vertellen. Ja, ik zie nog wel. Oké, bedankt.